dat je weer kijkt naar deze video. Vandaag heb ik een hele leuke video, want Invisible heeft mij uitgedaagd om een festivalproof haarlook te maken. En daarbij een 11 producten gebruiken als finishing touch. In deze video heb ik 3 verschillende producten gebruikt. Waarvan de 11 Moisturizing Lipstick in Flirty and Fabulous. En daarbij heb ik de producten van Invisible gebruikt. Namelijk de original babyblauwe elastiekjes. Superleuk. En deze is nu leeg, want deze zit nu in mijn haar. De nano elastiekjes. En die zijn dus heel erg klein om mooie vlechtjes mee te maken. Dit is het eindresultaat. Ben je benieuwd naar hoe ik dat heb gecreëerd? Blijf dan vooral kijken. Ik begin met mijn haar die eigenlijk niet gewassen is, zodat het nog wat een beetje stroever is. En ik heb er ook wat droogshampoo in gedaan. En ik verdeel mijn haar in 4 stukjes eigenlijk. Ik verdeel het door de helft en dan ook dat weer door de helft, net langs mijn oor. En vanaf boven naar beneden ga ik mijn haren vlechten. Je begint met een klein plukje en elke keer pak je er kleine plukjes bij, zodat de vlecht ingevlochten wordt. Dit doe je helemaal naar beneden en op een gegeven moment heb je geen haar meer om te pakken en vlecht je gewoon door. Ik heb hier de hele tijd op moeten oefenen, maar uiteindelijk heb ik het nu wel redelijk onder de knie. En het hoeft niet helemaal netjes, een beetje rommelig, een beetje messy, staat juist wel leuk. Deze vlechtjes zet ik vast met de nano-elastiekjes en laat ik gewoon daarna hangen. Ik trek ze wel nog even uit elkaar, zodat die iets breder en wat rommeliger wordt. Dat vind ik juist wel leuk. Hetzelfde doe ik precies aan de andere kant. Ik ga weer de hele kant vlechten. Aan de zijkant naar beneden langs mijn oor en daarna gewoon doorvlechten. Ook de middenscheiding hoeft niet heel erg netjes zoals je ziet. Het kan natuurlijk wel als je dat mooi vindt, maar ik vind juist dat messy effect echt super tof. En ook deze zet ik dus vast met zo'n elastiekje. En deze zijn mooi bruin, dus die worden mooi weggewerkt. En die andere is blauw, zodat die lekker opvalt. Ik vind dat juist wel heel leuk. Deze 2 vlechtjes zet je vast met het andere elastiekje, de derde. Die doe je halverwege 1 vlechtje en de ander trek je er eigenlijk doorheen. Moet je wel even opletten dat het andere elastiekje er niet afgaat of uitgaat. En vervolgens heb je een soort leuk haarbandje en de rest van de vlechtjes stop je erachter langs. Omdat deze elastiekjes best wel veel grip hebben, blijft het prima zitten. Dit is natuurlijk een hele leuke haarlook, maar we gaan er nog iets anders mee doen. En met het overgebleven haar maak ik een staart en deze zet ik vast met het babyblauwe elastiekje. Dit is de original. En daarboven maak ik een gat waar de staart doorheen kan. En dit zorgt voor een hele leuke twist in je staart. Dat geeft net even wat extra's. En op deze manier is je nek ook redelijk vrij van haar. En is het lekker luchtig voor in de zomer op een festival. Als finishing touch van de look gebruik ik deze 11 lipstick, zoals ik al zei. Ik vind deze kleur echt super mooi. Ik breng deze aan op mijn lippen en echt, oh, I love deze kleur. Deze lipstick kan je niet alleen gebruiken op je lippen, maar ook op je wangen. En dat gaan we dan ook echt doen. Deze lipstick kan prima als blush gebruikt worden. En het is dan gelijk een cream blush die heel erg goed blijft zitten op een warme zomerdag op een festival. Ik vind zo'n blushje altijd wel heel erg leuk en hij matcht gelijk heel erg goed met je lipstick. En ja, dat is het. Ik vind de totale look echt super leuk. En het blauwe elastiekje en de roze lipstick geven net dat mooie kleuraccent voor je gele look. Ik vond het heel erg leuk om deze haarlook te maken en ik vind hem ook echt wel heel erg wearable, dus ik ga deze heel veel dragen in deze zomer. Ik vind deze elastiekje super makkelijk en zoals jullie weten ben ik heel erg fan van Invisible omdat ik krullen heb en ik vind het daarbij heel erg fijn om een knop mee te maken of een staart of wat dan ook, want het beschadigt mijn krullen niet. Ik daag jullie uit om ook een festival haarlook te maken met de Invisible elastiekjes. Ik vind ze namelijk super leuk en ik vind ze heel erg mooi passen bij de lipstick van Elf. Heel erg bedankt voor het kijken van deze video. Ik hoop dat jullie het leuk vonden. En verder wens ik jullie nog een fijne vakantie toe. Ciao!